Mooi, ik ben Riemke Bakker en ik sta hier voor een tafel met allemaal mooie kleurplaten. Jullie mokt, prachtig. En wat een hoop kleuren. En wat is dat een stoer keuze? Want ja, we moesten met een paar maanden moesten we door de mooiste uitkiezen. Nou, we hebben een hele zet overlegd, proten en doen. Maar houd, je bent erop gekomen. Er is één de mooiste geworden. Ik pak hem erbij. Dat is namelijk deze hele mooie kleurige kleurplaat. Dat is ook de bedoeling van een kleurplaat. Er mag veel kleuren op staan. Roos van der Woude, die hebben mokt. En dat vinden we de mooiste. Roos is 5 jaar. Roos woont in Gamerwal en ze zit in Tezingen op Schaal. Roos, du krijgt een mooi, grunnige verrassingspakket. Dat is die prijs. Veel plezier ermee.